Gisteren waar, ik doe het. Maar dan win ik flinke opklarings en dan zul je de zinnen weer eens even en dan is het even wat beter. Dan heb je even wat minder buien en buikjes, want het weer is natuurlijk betiden striem in. Wel, joen en vannacht, ja, een aantal opklarings en ik denk een enkel buiken of een bui of een buiken, de meest actieve buien, ik denk toch weer in de kustgebieden en dan zeggen we nou vannacht. Dan hebben we vannacht de opklarings, ik nog een aantal buien of buikjes. Het oosten, het zuidoosten, het midden kan het wel eens heel droog houden van deze provincie. En de temperaturen zijn 8 tot 11 graden. Nog altijd een krachtige wind, krijg 4 van 6 in het kustgebied. En die komt dan uit het westen en het noordwesten uit. En morgen wordt het een dag met, ik heb wel flinke droge perioden. Ik wil bewolking, ik wil wat protte bewolking, een licht buiken, daar blijft het denk ik bij. Meestens aardig droeg. En dat is positief voor alles wat georganiseerd wordt in deze provincie. De temperaturen die blijven wat achter, 14 of 15 graden en de wind west-noordwest. En die zijn in het kust- en watergebied krachtig rond het wezen, krijgt zuid rond zon. Dan zetten we terug naar het weekend en dan lijkt het snel een betere dag te worden. Maar ik denk haast heel een droge dag. Maar de zinnen erbij, ik een protte bewolking, dat wel. En een temperatuur om bij de 15 graden heen. En zoeken we dan een snij, dan hebben we toch staan gewoon weer kans op Rijn, lichte Rijn. En dan hebben we het over een bewolkte dag. En dan hebben we het over een dag met een temperatuur, ik wel om bij de 15 graden heen. Op maandag hebben we nog een aantal buien of buikjes, maar dan komt de zinnen op wel weer eens even te vastgaan. En op maandag gaan we de goede kant op. We moeten morgen, maar wel even in het waarsje.